Hoi iedereen, ik ben Kai Nambiar en dit is Halcyon. En je kijkt naar een exclusive session op U-Music Live. Did a spark illuminate my sky? Halcyon, wij kennen elkaar al een tijdje. Ja. Maar ik ken je eigenlijk gewoon als Sergio. Halcyon, goede naam. Ja. Er zit vast een betekenis achter. Ja, zeker. Ik ben opgegroeid op Antigua. Dat is een Caribisch eiland, Engels-Caribisch eiland, van mijn 4e tot mijn 14e. En vaker gewoon onderweg naar huis toe deden we, laat maar zeggen, een soort van de scenic route. Gewoon eventjes wat langer rijden. Yeah. En we reden vaker langs Halcyon Cove. En dat is een soort van kleine inham, klein strandje. Gewoon een soort heel erg intiem en afgelegen. En ik had het gewoon onthouden, die naam. Ik bedoel, ik ging er elke dag langs, weet je wel. Dus toen ik stond een aantal jaar geleden, ik denk misschien een jaar of 7 geleden of zo, aan het nadenken was van wat voor naam zou ik in ieder geval gewoon proberen te bedenken voor mezelf. Het heeft 2 jaar geduurd om ergens op te komen. Maar toen dacht ik van ja, diep, sereen, kalm, dat omschrijft mij en mijn muziek op zich wel. Dus Halcyon betekent dat. Ja, het is grappig dat ik er gewoon zo hard over na heb gedacht om een naam te bedenken. Maar dat het gewoon, terwijl ik er niet mee bezig was, gewoon in één keer in me opkwam. Ja. Dus het klopte gewoon volledig. En jij zei ook dat je esthetisch gezien de Griekse ei een hele mooie letter vindt. Ja, zoals Kai. Nee, maar dat het iets is, dat is dan wel een toevalligheid ook, toch? Ja, nee, maar zoals ik zeg, van hoe het eruit zag als naam, vond ik gewoon heel erg mooi. Ja. Ik vind het mooi klinken. Het heeft een beetje iets luchtigs. En mijn muziek is ook heel ruimtelijk en luchtig. Dus voor mij was dat het kwam allemaal bij elkaar, leek wel zo grappig. It's only just begun. Gotta let me know if what I'm feeling isn't intermutual. Lay on the floor, 'cause right now I'm standing in the middle of it all. Hey, en even over je muziek, want je bent al vanaf jongs af aan muziek aan het maken. Maar hoe schrijf jij? Hoe vind je inspiratie? Hoe kom je tot je nummers? Ik zong vooral vroeger gewoon heel veel. Ik heb ook gewoon covers gedaan voor jarenlang en niet mijn eigen muziek gemaakt. Maar ik heb wel... Ja, ik durfde het eigenlijk nooit. Maar ja, om iets te doen wat zo dicht bij je hart ligt en daarin te falen, dat was gewoon voor mij echt geen optie. Dat is het allerengste natuurlijk. Ja, muziek dat is maken echt... en, ja, ik snap het. Ik durfde dat gewoon echt niet. Dus die covers waren voor jou eigenlijk een manier om te groeien als muzikant en eerst te kijken wat je kon als muzikant? Ja, eigenlijk eerlijk gezegd wel. Zo heb ik er niet over nagedacht, omdat ik er zelf in zat, I guess. Mm-hmm. Maar in feite wel. Ik bedoel, ik heb al een soort van zekerheid opgebouwd door dat te doen. Ja. Maar ik merkte dat ik gewoon wel meer te zeggen had dan alleen iemands anders muziek zingen en dat vertalen naar mijn visie. En wat inspireert jou tijdens het schrijfproces? Tijdens het schrijven vind ik het persoonlijk belangrijk om te kunnen viben met iemand. Dus stel je voor, ik ben met een producer bezig. Mm-hmm. We gaan dan eerst bedenken van wat voor mood we gaan zetten. Wat voor BPM, beats per minute. En dan Gewoon de snelheid van het... exact, de snelheid van de song waar we mee willen werken. Of het nou downtempo is of uptempo. Door wat voor muziek word je beïnvloed? Ja, dat is grappig. Ik ben echt met zoveel verschillende soorten muziekstijlen opgegroeid. Van country western van mijn oom en tante en jaren 50 muziek. Patsy Cline, dat is echt gewoon way old school. En tot... Ja, ik luister het laatst nog. Oh, echt? Ja, dat grappig. Een van de mooiste country stemmen. Nice. Die is, of Bas. Ja. Tot dat ik van mijn nicht die bij mij woonde, die echt een stuk ouder was. Toen was ze 10 toen ik jong was. Dat zij gewoon heel veel 90s R&B luisterde. Het was in de 90s. Dus het was toen R&B. Niet 90s R&B. Het was gewoon R&B. Ja. En zo heb ik mezelf ook gewoon leren zingen. Ja. Eigenlijk gewoon door muziek na te zingen van Tony Braxton. Eerste album Secrets, weet je wel. En gewoon eigenlijk popmuziek wat uit was. Dat zong ik altijd gewoon en met heel veel liefde. Standing trial, I'm the judge, I'm the jury. Good intentions, fugitives, fury. In jouw bier schrijf je I'm not your stereotype. Ik was heel benieuwd wat je daarmee bedoelde. Dat ik een of jouw stereotype ben, omdat ik
mezelf ook de ruimte geven om meer te zijn dan dat je denkt dat ik ben. As a queer black man, ik heb wel gewoon dat er bepaalde stereotypes zijn. Als ik dan kijk, soms zijn ze onschuldig, soms zijn ze juist misschien een beetje confronterend en overstepping boundaries. Ja. Maar at the end of the day, alles wat deel van mij uitmaakt is iets waar ik trots op ben. Ja. En dat vertaalt zich ook in je muziek. Maar exact. En ik vind niet dat mijn muziek iets is wat alleen voor één soort iets is. Of voor één soort iemand is. Of één vibe heeft. Ik heb juist gewoon heel veel verschillende invloeden. Ja. Die ik graag meeneem. Probeer mee te nemen. Ja. Niet bewust, maar dat is wat al in me zit. Ja. Dus hopelijk kan ik dat ook gewoon uiten. Tell me which are you? Tell me which are you? Face to face, we're settling an old score. Set a place. Is Halcyon voor jou dan ook meer dan alleen muziek? Ja, zeker. Ik kan het wel uiten in muziek, wat nu een directe link is naar Halcyon, I guess. Maar voor mij is visueel ook gewoon heel belangrijk. En zo zijn er verschillende factoren van kunst en creatief zijn aan zich, waarmee ik mijn visie kan neerzetten. Kijk, voor mij is het dat een soort van in this day and age, iedereen is bezig met je doelen bereiken en zo snel mogelijk. Mhm. Wat in feite niet zo heel erg is of zo, maar ik bedoel meer te zeggen dat mensen heel vaak het proces vergeten. En als je iets leert op de kunstacademie is dat het proces heel belangrijk is. Ja, het gaat om het zeker. proces, dat wordt erin geramd. En dat heeft mij dat heeft mij wel laten zien dat mensen skippen heel vaak de small steps. Of nou, ze skippen het niet, ze gaan er wel doorheen, maar ze vergeten het. Het is een soort van collateral, om zo te zeggen. Dus, Ja, ze laten dat niet zien. Iedereen is heel erg gefocust inderdaad op het einddoel en dat laten zien. ja, stel je bent verliefd. Je hebt gevoelens voor iemand. Die hele wisselwerking van gedachten die ertoe leiden dat jij bijvoorbeeld een relatie krijgt met iemand. De twijfel in je, een gedachte, een idee, een mening of zo, dat leidt tot een andere gedachte. Ja. En zo voort en zo voort. Wat ik doe, wat ik wil doen, is die gedachte eigenlijk uitvergroten. Dus ik sta er eventjes bij stil om te laten zien dat datgene waar je ooit aan hebt gedacht, dat het ook wel gewoon belangrijk is om te komen waar je bent of waar je wil komen. En ik geef het licht, ik schijn een soort van licht erop, waardoor je het net iets anders ziet. Dus Okay. ik probeer het weer een soort van bespreekbaar te maken en toegankelijk te maken. En niet te vergeten dat alles uitmaakt. Ja. En dus zo probeer ik eigenlijk alles neer te zetten met wat ik doe met mijn visie. Ja, dus je visie van Halcyon is eigenlijk ook inderdaad je kwetsbaarheid tonen, alles opengooien. Ja, eigenlijk wel. Althans, het opengooien van jou. Dat probeer ik. En ik hoop wel. Ja, ik hoop wel dat mensen dan daar juist een connectie in vinden. Want ik bedoel, ik zwem gewoon in nostalgie. Ja. I've been watching you for some time. Can't stop. Je single Intermutual is net uitgekomen. Ja. Het mooie van Intermutual vind ik persoonlijk is dat iedereen heeft dat stemmetje die, laat maar zeggen, heel veel twijfels bij je naar boven brengt. Omdat, gewoon onzekerheden. Omdat je dan niet, dan als het nu in dit geval dan over liefde gaat, niet die bevestiging krijgt. Of je wil in ieder geval bevestiging van iemand om te weten of je alles kan geven of niet. Ja. Je wil niet alles geven en dan uiteindelijk dat het gewoon juist niet beantwoord is, je liefde. Nee. Dus Intermutual gaat juist om het bevestigd krijgen van liefde. En daarin eigenlijk, terwijl je die bevestiging vraagt, ook bewust worden van je liefde voor diegene. Dus het wordt eigenlijk alleen maar versterkt. Dus eigenlijk een soort van bijna een wanhoop in zekerheid.
onzekerheid te krijgen. En dat is waar Intermutual over gaat, over die onzekerheid. Ja, het gaat eerder over de bevestiging wat ik krijg dan de onzekerheid. Zo wil ik het in ieder geval In zien. ieder geval de bevestiging willen krijgen die je gedreven wordt vanuit de onzekerheid. Exact. My careful creature made friends with time. You left him lonely with a diamond mind and those ocean nights. 2020, Ja, 2020. mooi jaar. Sowieso het getal alleen al. Tot nu toe wel. En voor jou ook, hoe gaat het er voor de rest van jou uitzien? Dat kan ik niet voorspellen. Maar het enige wat ik mag hopen is dat ik kan neerzetten wat ik wil neerzetten. Het klinkt ook zo cliché, maar dat mijn visie begrepen wordt. En jij zelf begrepen wordt. En dat mijn visie komt bij mij vandaan natuurlijk. Ja. Dus dan dat ik begrepen word, dat mijn visie begrepen wordt. Want ik kan hetgene wat ik met muziek doe, dat kan ik niet op een andere manier doen dan met muziek. Mm-hmm. En ik ben zo gelukkig dat ik muziek kan. Ja, het is wel echt een Want zegen. anders weet ik niet hoe ik dat zou willen uiten. Genoeg mensen zeggen tegen mij van... kon ik maar zingen of kon ik maar dit of dat. En ik zit alleen maar zo van... Ja, oké, dan kan ik zingen. Maar dan moet ik nog dit allemaal voor mezelf bereiken... zodat het gewoon allemaal klopt voor mij. Want anders, wat heb ik eraan? Ja. Nou, luisterend naar je songs die ik tot zover heb gehoord... denk ik dat je erg op weg bent, man. Oh, nice, thanks. Deze voor je tijd. Ik geef even een knuffel. Ja, of course. Nights, I'm scared. I never fall from quite this high, falling into your ocean eyes, those ocean eyes.